afdeling ga ik zeggen dat het eigenlijk is geen doel, want we gaan het bondbestuur van de Bond Sint-Gerardus het woord geven om tot huldigingen over te gaan van onze jubilarissen. Dus dat doet eventjes, we mogen ook even denken tussendoor en komt vanaf terug in de die. Ik kondig het maar alvast aan, want het zijn veel jubilarissen waar we even de tijd voor nodig hebben. En het woord is aan Jos van Kleef van de Shuttlesbond Sint-Gerardus om onze jubilaris te gaan toespreken. En Jos, we worden dadelijk één voor één voor de tafel voor de huldiging. Deze voor aan Jos. Dank u wel. Beste leden van de Oudklein, beste Chatelie, maar vooral beste jubilarissen. Ik heb dus geen verteld, het zijn 424 jaar aan jubiledagen dat hier afgekomen geschreven. Dus ik meer als de Chatelie oud is en die is al. Ik heb er een reden voor de weg, ik heb er nou half geteld. Ik heb er gedaan voor de namen. Dus het altijd is veel, dat is een weg die er is. Dus ik wil de vraag afgelopen. Nou, 24 jubilarissen van 24 jaar, 60 jaar. En 24 jaar, dat is een zonde recht voor de stad. Dat is een beste toch van de Richard Schut. 40 jaar, dat wordt al gewerkt. 50 jaar, dan beste enige Schut geboren. Maar 60 jaar, ja, dat is toch wel heel. Dat zijn maar wenigen die dat volmaken. En dus is het ook heel bezinnig dat je jubilarissen van de recht. De afgelegd is ervan, dus al gekocht. En dan gebeuren tot de uitrekening van de diverse jubilaris. De eerste is het in voor de 60-jarige, de heer Graven. Ik zal één vuur lezen wat erop staat. Hierbij verleent de president van de Oud-Limburgse Schuttersfederatie de gouden medaille met kroon aan, de heer Graven, geboren op 15 februari 1957, te Gleen, lid van de Helgen, Marcelinus en Petrus Gleen, als blijk van waardering voor het 60-jarig lidmaatschap van de Oud-Limburgse Schuttersfederatie. Uitgereikt te Gleen 21 augustus 2026, de federatie president A.J. Koopmans. En dat is dus natuurlijk Anoushka Koopmans. Ik zou zeggen, bedankt voor het fietschat. Rob is 50 jaar lid van de Chatelie. Straks al 50 jaar bij de Chatelie van 35 jaar als thermometer gefunctioneerd. Heeft ze straks zijn taak overgedragen en vereren natuurlijk vandaag vooral zijn 50 jaar lidmaatschap. Eveneens 50 jaar lid van de Chatelie. Ik heb begrepen dat het allemaal al goed zit op de leervergadering door de voorzitter. Dus dat begrijp ik gedaan. Er zal nog een foto komen.
dus Noël Notten. Remy Nieste is de volgende. Ook 40 jaar bij de Châterie. De koningin van de Châterie, 24 jaar lid. Geen 24 jaar koningin, maar wel al 24 jaar al bezig voor de Châterie. Box, 24 jaar. Sven van der Wal. Schmitz. Ook in de ring van 25-jarige Lagerse. Trudy Klaasens. En al 24 jaar beschermheer Wim Poets. Put. Scheer als jubilaris naar de heden november geloof ik, of in oktober afgelopen jaar de medaille allemaal mogen ontvangen. Maar in ieder geval van onze kan ik nog een keer dat de proficiat. We komen zo nog even drinken langs en dan gaan we hier gewoon met receptie. We hebben nog in het druk weekend achter de rug voor de boek bedoel ik. Een mooie avond vanavond en zeker niet vergeten ze niet het shutfeest wat door het allemaal weer zit. Zo zeg ik, maak je zo'n tijd van vandaag nog hier voor het concert en doe vooral niks wat ik op is te doen. Dankjewel Joop voor de Schoenburg, namens de bestuur van de Schottenbond Sint-Gerardus, waar de Châterie met veel plezier lid van is. En groetjes dat vier dit jaar het Bondfeest mogen organiseren hier in Oud-Geleen. En je weet, Oud-Geleen steekt voor kwaliteit en dat wordt voor vanavond zien op deze receptie en het programma wat straks na de receptie is, maar zeker ook zondag bij het Bondschuttersfeest van de Bond Sint-Gerardus hier op de wei en in de sloten van Oud-Geleen, waar iedereen van harte welkom is.